De kasteeltuinen in Arcen is het leukste uitje van Limburg. De ANWB reikte de Gouden Award uit. In Venlo waren ook Klein Zwitserland, Fun Forest en het Limburgs Museum genomineerd. Ja, we hebben inderdaad de laatste 3 jaar heel hard aan gewerkt om weer richting de top te gaan. En dat lijkt goed uit te pakken. Is het belangrijk voor zo'n prijs te kunnen winnen? Ja, ik denk dat het heel belangrijk is. Allereerst is het natuurlijk een hele grote eer. Het is toch een bezoekersprijs, dus het geeft aan dat de mensen wat we hier doen heel erg waarderen. Daarnaast is de communicatie die vanuit de ANWB erbij komt kijken natuurlijk ook niet mis. Dus dat is mooi meegenomen. In 2012 was de toekomst alles behalve rooskleurig voor de kasteeltuinen. Een uitstel van betaling leek de ondergang te worden. Inmiddels groeien de bezoekersaantallen en kan de kasteeltuinen mede door deze prijs rekenen op extra bezoekers. Vanaf 24 maart zijn de kasteeltuinen weer open voor het publiek.